Vasteloven samen van Oet, P en de Rijkswerkstoverie verzenen in het Riek van... De eerste Scheelenuur. En we hebben die hier staan de nieuwe dorpslustige hoogheid van dit jaar. Dat klopt, Prins Peter II. Prins Peter II, zo gaat ze nu door leven. Wie gaat ze normaal door leven? Peter Knopen. Wat hebben ze uitgeroepen? Ik ben op 7 januari uitgeroepen. Dat was dit jaar voor de eerste keer op zaterdagavond. En het was gewoon het feest. En dan werd ze Prins Bison vereniging. Wie werd ze dat eigenlijk? Lang genoeg op de prinsentoot te blijven staan. En dan werd ze dat? Ja, uiteindelijk kunnen ze niet meer om de geer. Nou, dus ieder jaar een prinsentoot. Er staan 11 kandidaten op. En dan kunnen de lui van het dorp op gokken. Je kunnen luidjes kopen. En een van die 11 wordt sowieso de prins. En die angert die en weten het niet. Dus ja, dat is altijd wel een heel leuk spel. Ja, zo te horen van Walen. Het is dus eigenlijk meer een geluksspel geworden. Nee, dat is zeker geen geluksspel. De prins wordt nog steeds gekozen. Maar de lui kunnen gokken waarom ze dit jaar gekozen hebben. Maar ze weten wel dat één van die 11 is gekozen. En er zijn heel veel prinsenverveuren in Limburg. Maar ik zie niet achter het verveur van Ug staan. En dat is wel het heel groot. Ja, ik denk dat dat uniek is in Limburg. Al 20 jaar lang hebben we weer een prinsenbus. En ja goed, dat is allemaal niet mogelijk zonder goede sponsoren. Ik wil die daar ook bij deze van harte voor bedanken. Ja, er is niks zo schoon als dat ze met de ganse vereniging in één keer op een evenement kunnen aankomen. Ja, dat klopt. Want het is heel moeilijk om taxis bijeen te krijgen dat ze zo met de hele club te herkennen. Want ik dacht eerst al, het en hoe zoveel adjudanten. Nee, maar ja, we hebben toch wel een grote vereniging, een grote raad van 11. We hebben een hofkapel, dat is ook vrij uniek in de Limburgse vastelavondswereld. En ja, daar hebben we ook altijd nog een aanhang bij, dus die bus die zit zo vol. Hè. Wat voor spreuk heb ze? Mijn motto is, vastelavond vieren, dat gaat wie vanzelf. Schrekkedek. Schrekkedek zeggen ze niet op de P. Ik zal zeggen, schone vastelavond. De eerste Scheelenuur, de vastelavondsvereniging hier van P, die gaan naar de receptie in Eg. Maar er is heel veel verveur in deze vastelavond. Eerdere prins is zijn eigen wagen opgezien, deze heeft een heel grote bus. Maar er laten zich nog veel meer mensen verveuren of die krijgen een verveur ergens van. Kom eens even met kijken. Goedemorgen. Goedemorgen. Och, het stinkt al, hè. Kijk eens aan, een autootje. Zal hij goed kijken dat ze de rispeltjes niet wegweeën met zo'n auto. Is dat dat? Dat is hem niet. Wat, dit is hem niet? Even bedankt voor de fly, maar Ja, dat is ja, een steek goed. ik dacht. Goed, hè? Dat is jong. Dat vult op. Bij Bart en Twan, daar kreeg ik dan een auto van gesponsord voor mij te verplaatsen met die carnavalsdag. En zo te zien hebben ze me weer verrast. Dus sta je weer een aardige joekel klaar. Ja, gewoon de ene wat dit niet ziet, denk ik dat er gezangers ze toe moet zich verduigen op te laten meten, want dit valt op. Ja, Roy komt om het jaar, mocht er geen wagen uitkomen zoeken. Er werd dan fijn bestickerd en de kinderen dan het carnavalseizoen fijn met rondtoeren. En dat ze nou ook zien bij hem aankomt. Ja, en als ze met die eigen auto komt, ja goed, dat kan ze ergens wel zo neerzetten, maar dit valt op en dan weten ze precies, oké, Roy zal er eens een machine binnen. Of is stoofrijnen te drinken, maar hoofdzakelijk zal er wel binnen zijn voor een paar nummertjes te zingen. Nee, nu met het carnavalseizoen en dan moet er weer fijn druk brengen. Dat is Roy. Goeiedag. Wow, wat een oorzelie boete. Waar zijn we? Ja, we zijn vandaag een vloer erop. We moeten bij het Patjesbal moeten voor een paar nummertjes zingen. Dus ze gaan van nu naartoe. Ja, gewoon, dan zongen ze naar auto, komen ze er ook niet. Dus ze zijn voorbij dat we zo gedwongen de foto hebben. Met de eierbak van dicht dat ze het niet doet natuurlijk. Nee, de veel verrottigheid doet trainen. Dan moeten we maar op zorgen dat we geen angst krijgen met die daar. Maar anders wil ik die op, treis niet. Ja, dat is Patjesbal 2017. Dat is een geweldig feest. Zometeen komt Roy Salder optreden. Het is boemvol, het is hartstikke druk, het is gezellig. We maken er wat van. Ja, ik heb er nog niet gezien. Ik ben via de andere kant binnengekomen.
Ik zou zeggen, goedenavond Vlodrop! Hebben we een beetje zin in? Ik zou zeggen, DJ! Ik zou zeggen, deze is niet zo moeilijk, hè? Wat een super avontuur! Ik kan zo kop op zijn stuur! Wat een super avontuur! Ik kan zo kop op zijn stuur! Wat een super avontuur! Ik kan zo kop op zijn stuur! In elke zaal en elke tent, elke DJ, elke band, overal rond die en je woont. Staan op het af voor student, al troepen zoet geduldig, de rubber dik niet nuttig, de maak je hier een feest, en dansen wie een beest. Al troepen zoet geduldig, de rubber dik niet nuttig, de maak je hier een feest. Oh, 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 wat een super gaaf gevoel. Ik had een kop op zijn bestuur. Wat een super gaaf gevoel. Ik had een kop op zijn bestuur. Wat een super gaaf gevoel. Ik had een kop op zijn bestuur. Wat een super gaaf gevoel. Ik had een kop op zijn bestuur. En doet die handjes, doe maar omhoog zo. We zingen samen, oh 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 oh. En doet die handjes, doe maar omhoog zo. We zingen samen, met jou. Wat een super gaaf gevoel. Ik kan zo'n kop van zijn bestuur. Wat een super gaaf. Dus ze zeggen goedenavond samen. Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autokremers, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Autoservice Geins, Huis en Tuin Boulevard, Gommans en Jansen, Akoestiekmeesters, Leo Bier en Hanze Dranken.